En Vincent zag het koren, en Einstein het getal, en Zeppelin de Zeppelin, en Johan zag de bal. Goejoen, dit is Bient. En de kans voor Cruijff de bal! Ja! Cruijff, en inderdaad heeft hij volgens mij de Cruijff gaat alleen door, wordt neergelegd. En het is een penalty in de eerste minuut. Ja! Johan Cruijff, een weergeloze bovenbal. Ja, van een beetje kwart na 1 kwam het nieuws dat Johan Cruijff, Nederlands beste voetballer eer, op 68-jarige leeftijd verstoren is. Van mijn gevoel toch nog heel onverwacht. Aan tafel Treije Leefhavers, voetbaltrainer Henk de Jong, de man die het Cruijff verskate keer naar Boetenposta helle het Paul Olijven en imagozaakkundige en grut Cruijff-adept Wietse Visser. Heren, welkom. Ja, we zitten naar die beelden te zien. Het is toch weer, ja... Piekenvel. Maar Piekenvel, hè? Ja, Piekenvel. Ja. Ja. Wanneer jij die me trouwens, van de middag? Ja, van de middag. Jou het waan? Jou het waan? Zoiets, ja. Ik iets ervoor. Mijn vrouw roept me. Want dan luister bed. Ik heb eerst de bord fietst. En dus ik weer min. En mijn vrouw roept me. Er wie er nergens op. Ze kruis op. Ik ga in de teletext aan. Hij zei nee. Ja, het was zo. En dat is. Ja, er zijn momenten krijg dat die Space Shuttle ontploft. En nou Cruijff. Dat is onvoorstelbaar hoe het inslaat natuurlijk in Nederland. Hoe groot is dit verlies, denk je, Paul? Nou ja, voor de familie denk ik het ergste. Maar ik denk dat de hele wereld goelt. Iedereen die een beetje kent wat die man voor u betekent had, zoals Laan. Denk ik dat iedereen op dit moment denkt van, nou hallo, dit is net leuk, dit is net best. Nee, wat had hij eigenlijk voor Nederland budgetten? Want ik zou je Nou, een plakboek lezen. Als er iemand is die West in de Wereld die nemen koest, ergens wist in de boes en dan zei het Cruijff, dan wist iedereen van waar dat weer. Ja. Dus ik bedoel, de beroemdste Nederlander aller tijden. En dat maar voetbal. Denk je dan. Ja. Dat is iets heel bijzonders. Ja, want ik zou je hier een plakboek van daar lezen. Ja. Dat wist als Ja, dit plakboek begon in het jaar 66 en dat Cruijff eigenlijk echt in Ajax hier kwam. En vanuit die tijd, ik weer door Ajax adept, dat is letter wat minder wordt. Maar ja, Cruijff is eigenlijk de reden waarom ik daar bij die club vielde. Ja. En het weer natuurlijk ook in die periode dat ze gewoon echt heel goed begon te voetballen. In de Europa Cup terugdrongen. En ik zei het zo pas, Cruijff hier altijd iets van zelfsprekends over zich. Hè? Dus hij voetbalde alsof het zo moest. Alsof het geen moeite kostte. Ja. En dan kreeg je het gevoel van, dat kennen we alle jaar. En ik denk, van, dat is een gevoel wat, nou, was hij heel erg van bewust wist. Op het moment dat er nou verstoren is. Zeg maar maar als het makkelijk liekt, dat jouw juist oor van hoe moeilijk het eigenlijk is, hè, vaak. Ja, dat is zeker zo. Maar natuurlijk, het gaat volle verder dan. Letter toen ik stopte met voetbal, toen hier de basis alleen. Maar toen het vind ik nog volle grutter worden als meeske eigenlijk. Ja. Vooral als mees. Als meeske, dat ga je vaak niet trop bij zulke grutte naam. Maar hij is hij weet een heel gewoon meisje die de tijd nam voor iedereen. En ik naast het voetbalgebeuren, ik mijn meisje, mijn beperking, mijn band, moeilijke voetbal, achterstandswijken. Die man die stond hoe afkleren. Echt geweldig. Wat is die allereerste herinnering eigenlijk aan Cruijff? Geef het dan naar Fjouwer zondag daar? Ja, Fjouwer zondag, dat wie geweldig. Maar zo die meisjes die hier helemaal het volle. Maar die hier was eerst in de Leeuwarikstraat in Drachten een kleurentelevisie.
En die wie toen krijg uit volgens mij. Ja. We brengen de hele buurt ziet binnen en dan zie je het Nederlands elftal te zien. En wat hetzelfde gevoel sta je. Dat is altijd blauw, die wedstrijd in die finale. Doe je zo een jonkje van Sienier? Sienier. Ja, dan vliegen we gauw naar huis. Hè. Ik ken echt alleen dat ik de vis ging aan mijn kameraad, maar we moesten naar huis, want we moesten het voetbal zien. Want Nederlands elftal kwam op mijn Cruijff en op de kleurentelevisie. Ja, hij staat best altijd met Cruijff. Die goals in Brazilië, dus die ik dichtpakt in Terschelling. Want die waren op vakantie maar in Hoortelvreun. En er kost nou cracks in. En dan was het heel wel gek van dat. En dan is dat zo'n moment, dat bleef hij altijd bij. Ik kan ook nog pieken van als er ook praat. Ja? Pat, hè? Ja, We kunnen er even naar Sjen. In kleur. In kleur. Ja, geweldig. Magnifieke paas van Cruijff naar... Stuurt daar Krol op links weg, dan komt de voorzet en is Cruijff, is goal, dit is goal! 2-0! Wat een juweel van een doelpunt! Ja, dat laatste doelpunt, dat weer doelpunt werd, wat toen hier, hè? Ja. Cruijff, een enorm elegante voetballer, hè? Alles maar de boete conscieus. Ik denk als spelers dat toch een boete conscieus, dan was ze misschien wel eens vervloeken of net? Die wie langs de goede, dat wie Sander van der Heijden, mijn maat. Die woe ik altijd wel met dat soort dingetjes. Hè? En dan daar koek ik van genieten. Natuurlijk langs de goede, net als Cruijff. Maar ik hou wel van aparten. Dan zet ik liever twee gewoon achter die de boel zien houden. En dat je Sannie ontplooien laten. Want daar wil je al beter van. Alleen dat het mij wordt dwarren als trainer. Nou wie Cruijff te groot, want die weer nog. Terwijl hij voetballer wie ik al trainer, denk ik. Maar voor u is het oors. Maar ik vind je met zulke jongens die mij ontplooien. En dan, Ja, maar daarvoor gisteren naar het stadion. Voor dat soort jongens. Ja, zeker, komen er zeker. mensen. Die komen net voor je 12 en zijn. Die komen voor Maar even hoe de trainer, want de voetballer wie grandioos, fenomenaal. En dan wordt er echt trainer en mijn succes, kun je wel zeggen, maar je bij Ajax en bij Barcelona. Zeg maar, één keer bij Feyenoord als speler was. Maakt er ook voor prijzen, terwijl nooit een prijzen won, maar doen wel. Maar hij zit natuurlijk wel voor onvallend voetbal. Het hij die eigenlijk als trainer echt beïnvloeden? 100%. Ik vind altijd, je moet je stadion vermijden, het publiek moet op een bank staan en er wordt aanvallend voetbal spelen. Er wordt meer voor de voeten gegooid, maar je speelt aanvallend voetbal. Maar ik maak een idee erachter. Dat ken misschien net altijd. Bij de ploegen, het is moeilijk om dat voorkwam te krijgen. Maar er moet altijd een idee zitten in opbouw en hoe krijg je dingen voorkwamen. En het stadion moet vermaken worden. De meesten moet vermaken worden. Die moet praten over je club. En dat ga ik altijd. En bij Harkemse Boys, en bij Snits, en bij Drakste Boys, en bij Greens bij mijn ploegjes, en bij Cambuur. Maar dat komt terug Cruijff. Dat is wel een van de redenen wat wij mij besmet binnen. En dat hij als Nederlander, dat zie je hem ik haar. Dat vind je mooi. Daarom zeg je naar Cruijff. Daarom zeg je naar Barcelona. En daarom vind ik Barcelona nog mooi. Denk ik, als Jos net alleen nog als trainer, maar ik neem het laatste jaar dat hij geen trainer meer wie. Wat Cruijff voor de televisie, dan wil iedereen het zien. Als er wat weer en hier mening, dan wil je het weten. De columns lezen. De columns lezen. Maar je gaat er net naar een stadion om naar iets te zien waar niks aan is. Nee. Tenminste, daar vind ik niks aan. Nee. Dus ik wil iets zien wat ik leuk vind. En daarom ben ik supporter van de club. Ja, hij was toch excited, wat wel mooi aan Cruijff is. Hij heeft nou een Ibrahimovic die natuurlijk echt zo'n stardom had. En echt een geweldige voetballer is een hele onverwachte dingen dat. Maar dat is Ibrahimovic en dan de rest. Wils Cruijff volle meer oren ek beter spelen lid. Weet wel, dat hier er gewoon. En ik denk van, dan is het zo belangrijk voor een team. Had ze hem luisteren won, hè? Ja, daar ben ik wel een conflict. Juist, als ze net lusten kwamen ze er net bij. Dat is ik als toe. Meestal een trainer doet zo'n voetballer geen letten. Als die beperkt, beheinst, ja, dan wordt de ploeg net beter. Maar als het hem geworden is, dan wordt dus orenspelers weer ik beter. En dan wordt de ploeg ik beter. En dan zit het publiek op de bank. Paul, ik eventjes naar Dijta, want toen is de vastzitter van Boetenpost. En toen is de 3 keer in slagen om het grote Barcelona, onder leiding van trainer Cruijff, om die naar Boetenpost te halen. Ja, nou was het helemaal wat, hè? Nou we hier nog zo zitten. Ja. Waarom zo? Maar hoe is hij dat in godsnaam slagen? Ach ja, wat toevalligheden natuurlijk. Wij zijn met Boetenpost altijd al bezig om wat wedstrijden te organiseren. En de eerste keer Ajax, toen gaan we in Barcelona gaan. En, het grote Barcelona, het dreamteam. Ja, precies. En ik werd, Johan Cruijff, want ja, je weet dat je Barcelona haalt, dan krijg je mensen uit Cruijff.
hellen we het naar Boedenpast, met alles erop en eraan, dan kreeg je pers, dan kreeg je mensen. Dan, nou ja, dat is zeg maar, je hield in een bakje van een penningmeester, zullen we samen te zeggen. Ja, ik snap het, maar dan, hoe komt het idee? Nou ja, wij hadden toen even wat contact zag via en uiteindelijk moesten we, wel een leuk verhaal, moesten wij taststemming hebben van Riemer van der Velde. Want op dat moment hier de eerste keer toen we speelden ze in Heerenveen. En in Heerenveen hier een contract dat Barcelona in Heerenveen spelen, maar in een straal van 100 kilometer mocht net nog een wedstrijd voetballen worden. En dan ging ik met van, ja, mijn Bob Maaskant, dat weet ik wel, daar je meestal omheen. Maar goed, toen moest ik toch zelf maar regelen met Riemer. Dat Riemer dat woord. Dus toen ga ik Riemer bellen, ja, toen weet ik zo'n snart nog eens. En dan denk ik van, ja. Ja, dan wist je maar een broekje, wat hoe oud is doe? Ik weet het niet meer, ik ben ook 50, ik ben net lang geleden. Dus, wist niet eerst 30. ja, zoiets. Dus, dus dan ga je dan sjoggen waar je dan met ja. Ja, Jan Douwman nog, Auke van der Horn. Ja, Auke van der Horn, wat mooi, hè, wat leuk. Ja. Fantastisch mooi. Ja. Tony Blanslot, rechtszak. Ja. Dit is alweer op Sportvark de Zwart. Sportpark de Zwart. Maar ja. Jochs, dat is dat bestaat. Ja, ze Doe ligt op de koning, jongen. De koning Willem-Alexander, hè. Ja, nee, maar toen ga ik Riemer bellen. En toen zei Riemer van, ja, die bel ik in. En toen kreeg ik Riemer net op de telefoon. Die zoom me bij me rondbellen. En jongens, toen kwam ik, wat doe ik leider van Boedenpast in die tijd. Kwam ik jongens naar trainen wat thuis. En toen geef ik dan een telefoon, Paul even. Hey jonkje, hier is bellen. Nou ja, we kunnen Riemer wel. Sowieso, maar die vond ik geweldig. Ik zei, jongen, mij wel 2 kaartjes van mij en Annie en goed drinken. Dan regelen we dat. Tuurlijk, voor Boedenpast geweldig. Nee, en zei dat wat eraan. En dan had Barcelona 1 keer. Nee, maar ik had het net alleen die natuurlijk door dat mijn stuk wordt misschien goed past. Maar toen heeft hij contact gewoon met Cruijff zelf? Ja, maar dan had hij dan maar in Nederland weer dan met bepaalde wedstrijden, dan had er ergens weer, dan kregen wij ook wel vaker uitnodigingen en had hij dan dat hier erop, bij in trainingskamp zit, dan ga je de 3 of 4 jongen gang je erheen. En meegjes bij training zijn en dat ze dan meegjes, dan de spelers op bed gaan, dan moesten ze rusten, dan zit hij er aan de bar en zit op een tafeltje, een bakje koffie en dan vragen nou, hoe is het thuis en hoe is het met de club en dit en dat. En die geweldige man. Hij komt de eerste keer dat bij een jonkje die wil een handtekening op een shirtje had, een trainingsbak. En weer aan de buurt bij de zwarte duw de bus, maar hij zei dat is ook wat. Hij zei dan mag dat wel, want ja, je ouders willen dat niet. En ze praten jongen, maar ja, die hebben daarvoor gespaard. Hij die het al, hij zei klaar. Hij zei je snapt het niet, hè, Paul, je snapt het niet. Hè. Maar sowieso, maar die man, wie geweldig. En ik vind hem wel, hij had ondanks, wat Stoik zei, hij stiert op een bepaald niveau. Ja. Maar dat is eigenlijk, nou ja, en ook het zit erop rond dat je ooit toen contact gewoon had met zo'n bekend persoon. Maar je dan zorgen hoe hij gewoon eigen hier, van zeg maar de gewone mensen in een amateurclub, et cetera. Geweldig. Je zei het net voor te stellen, dat hij dan zo gewoon eigenlijk nog is. Ja, maar blijkbaar dus wel. Dat ben gewoon echt mensen die het dus heel gewoon bleven kennen. Ja. En dat maakt het dus zo mooi. En ik denk wel van, nou, ik hier het zo pas aan Ibrahimovic, nou, die had ik vorige keer want het niet een hele andere kant, of die had ik een hele andere kant. Maar wat mij vaak wel wat zin is dat heel protte van die jongens die het heel snel terugbrengen, dat er heel zo nodig, dat respect dat zit dan zo voorop. Dus ik denk, nee, respect dwingst daar. En dat dwingst nog volle meer aan, als je gewoon maar de meeste omgaan blijft. En dat hier hij. Ja. Nog één vraag, want ik ben er natuurlijk wel heel erg benieuwd. Wat had je hem dat kosten toen? Om het grote Barcelona naar Boedenpost te halen? Volgens mij toen ik ben 30.000 doen, 35.000 doen. Ja, we doen net zo goed. Nee. Toen hij met Draxler Boys had er niks in spelen. Ja, maar voor de club ben natuurlijk wel een bedrag. Maar goed, aan de andere kant, we hadden toen het tijd, maar er waren toen voor mij 4.000 mensen of 5300, weet ik of volle. Nou, we een gouden team voor de penningmeester. Geweldig. Ja. En volgens mij had Ronald Koeman ooit zijn officiële debuut van Barcelona maken op Sportpark de Zwart. Ja, dat is een mooi verhaal. Want hij weer Ronald bij mij. En toen winnen we natuurlijk van de voren winnen we in Roden. Daar zitten ze in een hotel. En toen zei hij, ik weet niet, maar ja, de papieren zijn hier nog niet rond. En weet ik wat, en zo'n verhaal. Maar ja, ik zei, jongen, je mag eigenlijk wel voetballen. Maar die wil van mij komen. Hè? Want ja... En Romario, ik moet pas gaan de eerste keer, maar die mocht toen net voetballen. Maar die had wel buis weg en die zit toen in de dugout. En die drukten ze wat uit de dugout. Wij in de rust, zo ben. Maar hij leerde Ronald wel voetballen voor ons. En toen kregen we een telefoon en toen weer Ger Lagendijk, dat weer toen die zaken waarnemen nog. Maar toen weer Jilton en doormaken naar PSV. Heel burgersseur en je moet er nu heen gaan en hij moet van het veld. Ja, ik zei, ja, dat doe ik niet. Ik denk, dat doe ik niet. Dus ik naar jongen en in de dugout. Hij zei, wacht, als hij weer belt Paul, dan zeg maar dat hij onder de douche staat. 5 minuten is het rust. En ik rond naar binnen en daar kwam Blisseman op. Hij zei, ja, maar ik ben gebeld door Lagendijk en die Ronald Koeman moet van het veld. Ja, ik zei, hallo, dat doen we net. Ik zei, het is zakleer. Ik ben naar Johan. Hij zei, Johan, Paul, het is bijna rust. Hij zei, zeg maar dat hij al onder de douche staat. En als je terugkomt, neem je dan even 2 broodjes kroket mee. Maar zeg gewoon. Ja, maar gewoon echt voor de voetbalclub moet passen. Want ja, als Ronald mij die, dat weer naar voor u natuurlijk wel. Want dan zijn die mensen net wakker. Ja.
En we gaan een keer Ronald is wel precies hetzelfde. Ja. Cruijff is natuurlijk veel groter, maar Ja. Ronald is ik weer gewoon Juist, een altijd leuke dit- fan. ja, Gewoon een heel normale jongen. Ja. Ja, en had hij dus ook nog een keer red. Helemaal met een keer een wedstrijd. Dan kwamen we buiten op zwarte toen reen. Dat jongen reen. Nou, dan haast geen kop. Ik had hier ook zei, die zo'n opgegangde wedstrijd. Dat wie de Dat trede derde keer. En toen had Johan regelen van we spelen niet, want dat is onverantwoord. En die televisieman in Spanje, want dat kwam door de op televisie, die wint duivels. Jongens zei, kunnen we dinsdag terug? Ik zei dan, ja, dan kan best het tientje weg. Maar zo, hè. En toen we het mooi waren, toen kwamen we volgende Nee, maar hier wel. Maar dat regelen hij wel. Dat regelen hij. De hè. rest kan je het net meer voorkomen. Nee, geweldig. Mooie kerel. Ja. Ja, en eigenlijk, wat de Zuiderstal, hij is eigenlijk de meest verneemde Nederlander eigenlijk, hè, op een hele wereld. En het is eigenlijk, Cruijff is de eerste sporter die het echt een merk was. Ja, omdat het zo beroemd wie is zijn namen waren heel makkelijk een merk vanzelf. Wat er dan wel aardig in is, in zijn officiële namen is het maar een IJ. Maar omdat dat een internationaal merk worden moest, en dan kon ze in Boeteland niks met die IJ, door hij daar de Y van maken. Dus in Boeteland wie het merk Cruijff maar in Y schreeuwen. Dus dat weer makkelijker tapasbaar. Nou, en Cruijff had natuurlijk altijd wel wat merken hoorn, want voor het WK in 74, toen voetbalde hij op Puma, daar hier een contract mee. En Nederland hier een contract afsluit met Adidas. En Cruijff die ging net op Adidas spelen en zo moesten ze het net. En had er op een gegeven moment hij speelde in met 2 streepjes op een scoren in plaats van Puma. Dus hij had een soort van tussenoplossing zocht. Ja. Nou, en later, als het over voetbalscoren haast, Cruijff Sports, de voetbalscoren. Ja, want hij hier een eigen lijn. Ja, hier een eigen lijn. Maar goed, dat is echt heel logisch. En ik denk ook wel dat dat wat injong weer tot zijn kwanheid. Zijn kwanheid weer natuurlijk een echte zakenman. Cor Koster. Dat is in die serie weer het op een gegeven moment heel mooi van. Dat Cruijff als jonkje hoe het bestuur van Ajax zie het. En die wilden heel graag mijn contract onder de neus duwen. En de Roende Fortis zei, kom on, wel even weer om. En toen kwamen dus weer om als zijn kwanheid. En die weer toch nog wat toeker in het zaken dan als het bestuur. Ja. Dus huppakee, toen kreeg hij eindelijk een heel goed contract. Ja, dus Cruijff had altijd echt al heel erg zijn eigen merk. Had er op een hele goede manier voor zijn worden. Ja, hij weet ook een van de eersten die trog hier dat sporters commercieel zijn. Zeker. En daar had er een goed gebruik van maken. Ja. En dat waren toch een hele protte meesten echt vervelend voel, maar dat haast heel vaak maar meesten die wat visionair zijn. Maar hij had er eerder zijn spelers direct altijd op. Ja. Als het dan kwam dat ze na die tijd op het veld moesten handtekening zetten en weet ik wat, gewoon altijd voor het publiek werden. Dat is ik toch, hè? Ja, dat herken ik. Dat komt net door Cruijff, dat zit gewoon in mezelf. Maar dat vind ik dus ook belangrijk. Je bent er altijd voor je meesten en je bloedt gewoon op het veld. Zolang het die supporters wat van je willen. En zeker bij amateurclubs, hè. Toen niet tijd voor die banners zijn, dan worden ze zelf, jonge mensen. Maar wat ik zei dat wij Cambuur ik al bij een kliniek dienen. Eerst zijn die jongen in een kliniek. Maar dan zei ik, jongen, ga nou die kliniek doen. En dan zei ik, nou, hoe vond je hem? En dan vond ze het prachtig. Ja, voetbalskwallen, hè? Voetbalskwallen. Ja. Dan doen ze zo goed hun best. En heb ik Cambuur altijd mij maken, die jongens. Nou, die zoon had het juist er mij maken, hè? Ja. Mijn Nienhuizen van der Laan. Ja, dat ben geweldige jongens. En dat kennen die jongens echt goed. Ja, maar dat is mooi in bijbrengen. Maar dat voel ik altijd wel. Jij in de Aron hier. En als die man gewoon onder het wit wie, dan dacht ik van, dat is tagonkelijk, weet je. Dat is heel belangrijk. Maar omdat je trainer bent of voetbal, ben je net meer dan Noor. We zijn al gelijk. En als je dat maar goed in je achterhoofd hebt. Maar je moet wel jezelf wat beschermen. Dus je moet soms, ik was even in en zei, kom even mij, wist wel, dat je het zelf net zei. Nou, Cruijff had het 100.000 keer meer dan Henk de Jong. Maar soms mag je even meestal die ambitie even mij drukken. Ja, zei je van, als het nou even 2 meter vooruit. Hè? Maar aan de andere kant is het juist wel heel erg bijzonder wees. Dat hoeft net in de verhaal in de oren meesken. Maar wij praten nou over Cruijff, omdat er zo heel erg getalenteerd en bijzonder wie. Ja, en dan wie nog een aspect. Maar denk droog is er net nevens. Er wie nog een aspect. Hij wie natuurlijk uitzonderlijk goed en fenomenaal. Maar hier ook nog heel bijzonder taalgebruik. Ja. Zullen we even zien? Ja. Als ik dus bijvoorbeeld minder goed kan koppen. Het is natuurlijk raar als ik zeg bij een hoge bal, nou laat mij maar naar voren gaan, ik zal er wel inkoppen. Ja, natuurlijk. Dat is logisch. Er bestaan niet alleen negatieve dingen. Dus elk probleem heeft zijn voordeel. Als jij een mindere ploeg niet minder maakt, dan kom je er nooit. Er is maar 1 moment dat je op tijd kan komen. Als je er niet bent, dan ben je of te vroeg of te laat. Maar wat doet die Fruity van? Ik vind als je voetbalt en jij hebt de bal kunnen tekenen, dan nooit een goal maken. En dat zag je dus op het laatst dat het een geitenkaas werd. Kijk, elk voordeel heeft een nadeel. Het is eigenlijk dat ik sneller denk als praat. Dus dan vaak ben ik er al voorbij en dan moet ik het nog zeggen. Dat is logisch. Het is ook logisch. Het is natuurlijk logisch. Dat is gewoon wel een logische zaak. Het is wel logisch hoor. Maar ja, dat is logisch. Ja, dat is logisch. Dat is logisch. Maar dit jij echt bij hem wel, hè? Dat is geen taalgebruik, Cruijffiaans. En eigenlijk is het Betondorps,
Ja, als het grammaticaal is, is dit betondorp. Alleen is die manier van denken. Daar zit echt die vanzelfsprekendheid weer in. Ja, dan komen we tot dat soort uitspraken. Hè. Het voordeel is het nadeel. Nou, ja, ik bedoel, we hebben krijgen een PR. En er zit altijd weer die logica in. Ja. En je denkt van ja, eigenlijk is het logisch wat er staat. Alleen dan mag het wel even doen. Maar soms logisch, maar hele moeilijke woorden. Hij stond wel eens moeten trouwens, Henk. Hij stond wel eens moeten. We ben een keer in Spanje geweest. Het week naar aanleiding van de wedstrijd die hem toen speelden Drakste Boys. Ik zie in Barcelona. Ja. En daar komt, ik wist iets voort. En Piet Hemel had voor mij, toen teammanager, Pietje, die had het regelen. En toen ben we naar Barcelona gewoon een week geweest. Met Drakste Boys. Erik Assen weer hoofdtrainer toen. Ik mocht maar als jeugdtrainer. En dan stond ze gewoon op een meter van de mouw. En dan had een maar dan stond ze op een meter van de mouw. En dan deed hij nog mij. En toen rookte hij nog behoorlijk. En we in die team met Koeman en Romario. En dan hadden we de wedstrijd Real Madrid nationaal, weer 4-0. En dan weer 3 goals van Romario en die vrije trap van Koeman. Ja, daar waren we gewoon bij. Maar er stond gewoon een meter mocht wou zijn. Maar zou wie hij ook wel, hè? Dat de mensen ontmoet hier zijn, maar mensen die nou ja, net heel bekend waren, hè? Wist toen ook nog net nog wel, maar daar ging hij dus wel gewoon mee om. Ja. En als je dat dan goed dien hier is voor hem in China, en de woest dan een gunst van hem wie hem nooit te volgen. Het wie hem nooit te volgen. Wij mochten gewoon dat park op, waar de vierde naar die kwam op dat moment. Dat we hebben besloten. Maar de Drakste Boys weer in Nederland en in Friesland kwamen. En die mochten daar gewoon de training zijn. Ja. Nou, dan stonden we hele meter voor Romario en die manchen zo. En Cruijff zelf. Maar heel mooi en dat gewone. Maar hij weer wereldberoemd. En dat weer net omdat er gewoon weer vanzelf. Nee, omdat het heel intelligent weer natuurlijk. Intelligent kwaliteit. In zijn vak. Met matjes een rietje even schetsen van de beste voetballers ooit. Kun je dat zeggen? Zit hij dan in de top 5? Ja, ik denk dat. Ik ben Nederlander, maar ik denk dat ik hem op inzetten. Maar goed, dat is misschien net helemaal objectief. Ja, dat zit er wel. Maar Messi, Maradona, Pele misschien. Maradona, Cruijff, Messi. Ja. Grandioze voetballer. Jongens, we sluiten oor met een column. Want het is een column. Ja, ik ga toch maar even een column schreeuwen. Het heet Dag Johan. Ik weer 14. En toch dat het altijd zo bleef is hoe. Dat we altijd goed voetbal is hoe. Wij Nederland, wij Oranje. Joet is duidelijk dat wij dat net goed winnen. Dat is zo, Johan. Doe slalomest als een hinde om die tegenstanders. Doe makkers goals met onuitvolgbare ballen. Doe wie is de man van de bal achter het standbeen langs. En doe voest het totaalvoetbal uit. En daarmee nam Sto de rest op sleeptouw. Die spelers, die Ajax, die Oranje, die Barcelona, die verraad. De hele verraad. We zijn alle je fjetje mist. En dachten altijd dat dat zo bleef zo. Jood beseffen we meer dan eer dat dat net zo is. En hoewel ik voor Piet Keizer wie Sto de allergrootste. Dag Johan, dag Cruijff. Dank voor alles. Dank voor dit mooie uitzending. Jongens, een ode aan Johan Cruijff, Wietse, Paul, Henk, Tiegetank. Ons Safir, Biens. Fantastisch. Nog een gezellige dag. Het misleerde seizoen van Sportclub Heerenveen. De degradatiestrijd van Cambuur. Liewe Westra, Pieter Wening. De bekerfinale van de ijshockeyers. Het komt alweer morgen onder water in Bient Sport. Ja.